Ringen links als zingast oer het hier bij vervier. Maar twee coming borsters in de street om haar een posttrainer te behouden. En we drie gasten om tafel en krijgen als altijd vaststeld toch Raymond. Ja, ik ben het wel, dames en heren. Graag op van je mal hier een massaal boe voor Geert Wilders. Geert, wie voor die? Een goed programma wordt goed regisseerd en ik al hier heel wat oors leer. Je bent motiveerd en wordt assisteerd, dan komt het ja, dat wordt waardeerd. Je werkt je bij het NOS passioneert, maar je spot de politiek en dat is verkeerd. Je bent een soort en we respecteert. Je jitte Astrid Wisman gefeliciteerd. Begin terug. Dat Geert Wild is van deze tijd noteert. Malika is altijd de opinie varieert. Vanaf Chin en Geert is besmeerd. De groenwet, daarover wordt debatteerd. Wordt Turkije wol of net accepteerd? En is een grut Europa goed of verkeerd? Twa kampen, dus er wordt kampeerd. Foppe de Vries die de boel coördineert. Ja, applaus. En dan komt er, hè. En dan Geert. Geert is een peert, Geert wie de bang, maar missen we Geert? Het is een zachte gay die hoofddoekjes weert. Maar als ik hem beledig, dan word ik gearresteerd. Heel veel dingen vindt Geert verkeerd. En een discussie wordt niet gewaardeerd. Geert Wilders, nou kom op, yo, fuck hem. Ik ben volop bier, maar u zei huisdokter. Ja, Willem Langendijk, tof dat het dan zo snel komt, hoor. Yeah. Ja, Langendijk, jou woont die pruik net